Wat gaat er weer afleuren? Vandaag nemen we een verzoekpodcast op. Ja, en dat verzoek dat komt over YouTube van ene rechtstreeks ene, als ik het goed zeggen. Ene rechtstreeks ene, haha, snap je hem. Vandaag gaat hem over een stukje Sassische spraakgeschiedenissen, hoe dat nums schijnbaar een eenduidig antwoord op te hebben. Is dat spannend genoeg of niet? Lust het naar met hoe dit grote mysterie ontvouwt en ophak het in kleine stuks. Vandaag vatten we de Westfaalse expansie bedoelen, de Westfaalse uitbreiding. Ik moet daarvoor nogmaals YouTuber rechtstreeks 1 bedanken, want hij vroeg wanneer of ik daar eens wat over voortmelden kon. Nou, en dat kan. Hold u vast, want dit gaat een akelig technisch verhaal worden. En hij deed me zelfs aan de handen woer als ik het kon vinden, onder meer in beuken Neder-Saxisch in een nutten op. En dan moet ik zeggen, daar staat bij bepaling weinig in de oude Westfaalse expansie. Maar dat heeft een reden. Dus toen kom ik er zelf mee naar zoeken. De Westfaalse expansie is een spraaktheorie. Want er niet bij, dus zeker weten ik ook nooit. Den is bedacht door een bekende spraakonderzoeker Heroma in 1953. Hij beweerde dat ons in de late middeleeuwen, zo tussen 1100 en 1500, in heel het westelijke Sassische spraakgebied in de mode kwam om als de Westfalen te keien. Daarom we Drijs, Oude-Riesels, Salans, Twijs en Achterhoeks nog altijd Westfaalse dialecten noemt. Al horen we in Nederlands dat meestal niet zo gerne. Maar die Westfalen die hadden bepaalde woorden die als slim populair werden. Ook sprong die op een bijzondere wijze uit. En wie hier in Oost-Nederland vinden dat fantastisch. En wie noemen dat Sorro. En de meeste verneembare spoors daarvan die vind je bijvoorbeeld nog in het Riesens familie, het Eters familie en met name het Viens. Op DBNL, de digitale boekhallen voor Nederlandse letteren, staat Heroma's hele verhaal en de uitleg hoe dat de bier komt is. En dat kost nog wel een duur bieden, want dat is zwaar kost. En even wist ook nog materiaal wat de al vuurnoorlog geschreven heeft. Ik had het al eerder gevonden, maar toen was het mezelf te gottig. En ja, maar nu muk wel, want ja, rechtstreeks 1 heeft me de vraag. Dus met alle macht wat ik in me heb, verzorg ik me de duur te worstelen. Zonder gekheid. Het is wel interessant om daar eens in te duiken. En Heroma zelf had er ook niet makkelijk met, en dat schreef hij ook. Zinnentheorie was gebaseerd op wat kaartjes van de Nederlandse zijde en van ons spraakgebied aan. En hij is bij verschillende dialectinstituten in Duitsland aan de gang. Maar die hadden dan weer net iets andere dialectkaarten als hij of net iets andere woorden. Dus het was allemaal vrij lastig, want het waren allemaal langs elkaar. En dat probleem heb ik nog altijd. Het probleem van die hoge denkbeeldige muren tussen Nederland en Duitsland, dat idee, dat probleem is al vrij oud. En Heroma schrift nog maar netjes, maar hij hoort er zijn frustratie in duurskemmen. Hij doet dat in Hollands, ja, ik kan het ook niet helpen. Ik wil er zeker niet voor pleiten dat het dialectonderzoek in enig land zijn nationale karakter opgeeft. Dat willen we, dat is juist waar. Maar er zijn nou eenmaal ook in de dialectgeografie grensproblemen, die alleen door internationale samenwerking opgelost kunnen worden. Nou, heer. Daarom hoop ik dat men in de toekomst aan beide zijden bij de keuze der te publiceren kaarten onder andere ook de problematiek van de Westfaalse expansie in het oog zal willen houden. Nou, de Westfaalse expansie dus. Heroma heeft met volle muiten zo'n woorden zelf een aantal woordkaarten bij elkaar gehad. Dus hij heeft van zo'n woorden zelf een aantal woordkaarten gemaakt, waarop hij zijn theorie baseert. En die woorden, dat zit holvaste, gier of geer of gidder, dat is de uier van de kool. Wie kent dat woord niet meer? Hetzelfde als het volgende woord, dat is week, dat is een mannekes-ene. Wie het staat nog wel in het Riesens woordenboek, een week is een mannekes-ene. Maar wie weet dat niet meer, ja, wanneer kan je die nou oude mannekes-ene? De standaard uitgang van de T bij woordwoorden in het meervoud, dus wie zingt niet wie gaan of zee gaan, maar wie zingt wie gaat, i gaat en zee of d gaat. Het volgende woord is een wig, in de zin van een merken of een deentje. Het andere woord is brummel,
een geteling en een nettelkoning. De eerste vermelding van gidder, dus uier, is in het handschrift van Virgilius, geschreven aan tussen 1000 en 1100. Daarin staat het woord gederun. Dat spreek ik vast niet goed uit, maar daar moet je maar mee doen. Het handschrift lijkt afkomstig uit een Westfaals klooster. Pas in 1645 wordt het woord als geren geschreven in Van Slichtenhorst zijn boek Oude Gelderse Geschiedenis. Den als ons bij Niekerken op de Veluwe won. Meer dan 100 jaar later wordt het woord ons in Deventer genoemd en Bezoen, en dat is nogal zo'n grote naam in de Twentse spraakgeschiedenis, dat komt met het Dunbar handschrift van 1778, waarin als het woord geer in Hoksebargen vuurkup. Ook op andere sters kup het later nog vuur. Volgens Heroma is het ons in Westfalen begonnen en zo duur handel oude Ems naar het noorden en oude Berkel, de Skipbekken, was dat dit toen, hè? En vechten naar het westen terecht te komen. Dus via de vechten weer, oude Dekel en de regen, dus zo in Twente. Hoe als het op de Veluwe kon komen, dat weet hij ook niet. En daar hij dan meteen het eerste gat in zijn theorie. Dus. Nou als zo'n kost oude, albereeuwige klankverandering van jidder in gidder en jaar in jeer in geer, of geer, geet Heroma vandaan oude brummel. En dan reed er wat mij aanreed een betten aan het filosoferen zonder duidelijk bewijs. En dat mag er natuurlijk. Maar ik vind dat allemaal met de techniek van nu nog alles beter nazag worden mag. Het woord brummel steekt voor het eerst in de Nederlandse beuken in 1450. En wordt een schat dat ons rond Deventer voortkomt. In het eerder al genoemde Dunbar handschrift uit 1778, zo'n 300 jaar later, staat er ook weer in. En ook andere middeleeuwse schreeuwers gebruikten het in stijl van het Nederlandse braam. En dan kijken we naar de andere kant van Paul. In Duitsland komt heel wat andere vormen voor die het allemaal linkt tussen bromberen, brombijzen, bremmel, brummel, bramble. Ja, vergeet ook het Engelse bramble maar. Hieroma meent dat er in het noordelijke deel ooit de grondvorm brommel, dan als in het Frankische zuiden de grondvorm bremmel tegenkomt. Die stoten op elkaar. En nou, daar moet je wat met. Als je die door elkaar gooit, krijg je de tussenvorm brummel. Dus bremmel, brommel, brummel. En dan is dan nou de eerder alle noemde rivieren wie bij de Nederlandse neersassen terecht te komen. Al heeft hij daar geen enkel schriftelijk bewijs voor, maar goed, dat zeggen ze zelf ook. Dat het ten opzichte van dit detail onmogelijk is zich met enige stelligheid uit te laten. Onderstreept nog eens de voorlopigheid van mijn onderzoek. En ja, nou, laten we dan vandaag gewoon naar het volgende woord, de werk, de weet ik. Dat is het oude woord voor het eindmenken. Misschien hij was denk van, ja, dat weet ik. Maar ik kan het me niet voorstellen. Dat schijnt al in 1494 in de beuken te staan, en weer in Deventer, maar dan met een stille D, week. Het gekke is dat hij in die beuken verwezen wordt naar een Gemma, dat is nou alle namen van de woordenlijst, uit Antwerpen. Dus iets Noordaagse België. Dus eigenlijk geeft dat een beetje in tegen zijn enige theorie. En wieter als Antwerpen komen we niet. Mag wij naar het beuken weer baseerd is op Deventer drukwerk, maar dat is allemaal een dikke doemdreerie. Antwerpen was op een zeker ogenblik waar Hansestad en dus had dus heel wat met Oost-Nederland en West-Duitsland te maken. Maar hoe vaker heb je dan een keer oude mankes in? En nog beter, hoe vaker heb je er oude schreeuwen? Dat kun je dan allemaal afvragen. Dan nog het woord geteleek, het Westfaalse woord voor de turdus merula, een zwarte lister, of in het Hollands een merel, of in het Engels een blackbird. Heroma heeft de oudste woordenbeuken weer oerpleuzend en dan kun je in Deventer, daar heet het weer, de oudste vermelding tegen. 1489. Pas in 1507 kun je voor het eerste inbok uit Keldenvuur. Wat feitelijk helemaal geen Westfalen is, maar goed. Hij schreef zelf ook op die bladzijde 38 van zijn onderzoek. Uit het oudere Westfaals heb ik geen gegevens. Nou, mooie theorie dan. Hij neemt als eerste vermelding in Westfalen het woord geilink, uit de oorkonde van het Harterdom Westfalen. Jaartal 1839. 400 jaar na Deventer. Maar goed, dan druk helemaal nog even in de herkomst van het woord, en dat is mooi, want dat weet nums. Etymologiebanken geven ons de 13e eeuwse gitvogelaar, maar ze weet niet hoe het daar vandaan komt. Wie weet dus meer niet als waar. Wat ik dan weer weet, is dat we in Twente een muske nu
wat wie in Twente een muske noemt, dat het in het Schleswig-Holsteins een lunk is. En hij weet dat in onze spraken de E en de E nog als door elkaar loopt. Hè? Denk maar eens aan ik zie of ik ben en ik ze of ik ben. Dan hij een rap van een lunk de link. En dan weet je dus nog niet van de geet. En dat schijnt dan weer de old-Sassische vorm voor een geiten te zijn, een sik. De scheetlink is feitelijk een sikke muske. Het nums, het tanksprek is het gewoon hoor. Zo heeft hij maar ook vast bedacht. Ja. Zijn er andere woorden en dan uitga ik op laat ik hem tietswielen en achterwege. Want ze komt op hetzelfde dalen. Herema wil heel gerne dat het zo is, al kan je er niet echt volle bewijs voor weten. En dat schreef hij zelf ook. Voor sommigen zal de sprong van de 18e en 19e eeuw naar de 11e of 12e, het veronderstelde begin van de expansie, een beetje machtig zijn. Ja, misschien wel. Men moet zich hierbij kunnen laten overtuigen door zuiver dialect-geografische argumenten. Ja, als je iets heel gerne weet, wordt het niet vanzelf voor. Hij zegt dus feitelijk dat zijn theorie juist moet wij omdat bepaalde woorden en klanken hier voorkomt. Natuurlijk zijn er overeenkomende klanken. En die doet inderdaad mangs met je Westfaals aan. En tussen 1100 en 1500 was natuurlijk de tijd van de Hanzen, waarin naar het Neersassische gebied een handelsmiddelpunt was. Wil je wat verdienen, dan moet je aanpassen. Dinnen wat te zijn heeft, naar de moonkeuien. Makkelijk zat. Het mag duidelijk weer dat Herema er groot en baanbrekend werk voor even zat. Toch had hij ook wel een rieke fantasie. Daarbij was hij natuurlijk gebonden aan de informatie die als hem aangerekt wordt vanuit Nederland en Duitsland. En hij heeft toch ook wel werkkeuzen die niet alle dagen voorkomt. Dan kun je nagaan dat het nogal fragmenteerd daleschreeuwen is. In hoeveel beuken giet nou de geer van de kool? En zeker hij nagaat dat er in vroege tien sowieso vrij weinig daleschreeuwen wordt. Behalve in kloosters waar het voornamelijk oude geloof en politiek ging. Wieter is er natuurlijk ook zo dat het jaartal waarin er zo'n boek is uitgegeven helemaal niks zegt over wanneer dat het woord gebruikt wordt. Als je rekent dat de meeste eerdere numde woorden voor het eerst in Deventer in de beuken staat, zou je kunnen zeggen dat het een Deventer-expansie was. Maar dan houdt ik de grote heren maar in en dat moeten we natuurlijk niet doen. In het handboek Neersassische spraak en letterkunde schreeuwt Bloemhof, de Heijenmenk Bloemhof en Van der Kooi, ook uit de graafschap Zutphen en Ouwerijssel in de tijd waar het Herema te houden heeft, eigenlijk al Westfaal was. Dus het is geen expansie, maar gewoon een logisch gevolg van spraakcontact onder liekstemmigen. Dus het wordt altijd aan zo zeg. En die ontwikkeling is niet van links naar rechts of van rechts naar links gegaan, maar gewoon, ja, dat is tegelijk ontstaan. Volgens mij is het dan weer duur. Ik weet niet hoe lang we al heen zit, maar in ieder geval dankzij nog rechtstreeks ene voor uw mooie aanvragen. Mooi om dat eens uit te pluizen. Zo zie wie is wat witer, maar niet voor de wijze. En zit hier nog te lusten en denk je van, hé, maar Blacksem, dat is mooi. Kun je hier of daar ook eens een keer naar zoeken? Nou, dat kan, ligt eraan. Doe me bericht op weltspraken@gmail.com. Dat is WEARLDSPROAKE@gmail.com. Of zet het op YouTube onder een filmpje. En wie weet, doe er wat mee. Goed gewoon.